Ondertussen is het proces begonnen in Madrid tegen 12 Catalaanse politieke gevangenen, zowel politici als leiders van de Catalaanse burgerbewegingen die voor het referendum waren. Een referendum dat geweldloos heeft plaatsgevonden en toch worden de 12 mensen geweld aangevreven. Nochtans, als er geweld is gebruikt, dat weten we ondertussen allemaal, de beelden zijn nog op ons netvlies gebrand, dan kwam dat van de richting van de Guardia Civil van de Spaanse nationale politie. Het proces vindt plaats in Madrid en vindt plaats in het Spaans en niet in het Catalaans, dus niet in de taal van de berechten. En bovendien, een meerderheid van de rechters aanwezig is via benoemd uit conservatieve Spaans-nationalistische kringen van de Partido Popular. Objectief kun je die niet noemen. En over rechts gesproken, niet alleen de Spaanse staat blijkt burgerlijke partij te zijn, maar ook de extreemrechtse partij Vox. Die heeft wel geen rechtsgrond gevonden, maar die ziet haar kans natuurlijk mooi nu dat er verkiezingen voor de deur staan. Niet alleen de Europese en de gemeenteraadsverkiezingen op 26 mei, maar ondertussen ook nationale Spaanse verkiezingen op 28 april. Extreemrechts wrijft zich nu al in de handen. En dan gebeuren er in de marge van zo'n proces heel gekke dingen. Hè. Je hebt dan een vertegenwoordiger, een hoge ambtenaar liever, die verantwoordelijk is voor de mondiale promotie van Spanje, die de vergelijking maakt van mensen die gaan stemmen zijn in het referendum met verkrachters. Zo zie je maar, dat is Spanje vandaag, dat is het begin van het proces en we staan dus nog maar helemaal aan het begin van wat een lang proces dreigt te worden. Ik ben Karel Drabbe, uitgever van Doorbraak, en ik vind dat de politieke gevangenen moeten vrijgelaten worden.